Ta-ta. Kom, we gaan door het dorp trekken. Oh my god. Serieus. Goed dan. Goed, nu ben ik goed geweest. Hier is Herbert de Hoorder. Waar? Hier. Oh, hallo. Hier is Herbert de Hoorder. Hij zwaait ook. Hallo. Hallo. Dan kunnen we... Gold Hoarders Office. Oké, ik ben wel even aan het communiceren. Ik heb een kaart. Ja, ik heb wel een kaart. Continue. Gold. Yes. Goed. Oké. Oké, laten we naar het schip gaan. Nou, dit is ons schip. Jij mag ons schip noemen. Hoe noem je ons schip? I don't know. I don't know. Het schuine schuitje. Het schuine schuitje, hé. Godverdomme, het schuine schuitje. Arr, oké. Oké. Nou. Woehoe. Nou, nu als je de E opent, dan zie je 2 kaarten. Ja. Ja, pak de bovenste. Oké, een keer op plekken. Je bedoelt de rechter, de middelste van de 3. Ik heb er 3. Ik heb er maar 2, de bovenste. Bij mij is de bovenste namelijk de startersmap, denk ik. De Sea of Thieves. Deze, die ik nu in mijn handen heb. Deze moeten we hebben. Heb je die? Ah, dat is... wacht even. Recht en west kopieer, jongen. Dat is bij mij, dat is deze. Die ja. Deze. Deze. Ja! Oké. Oké. Dat je niet overboord valt. Jongens, we gaan hierheen! Ja! Kom, gaan we even dat door af. En dan is hier ongeveer de schat. Ja? Ja. Heb je hem gezien? Oké. Ja. Dan moeten we de... Zoals zitten we nu? Goed, rechtdoor. Dus moeten we noordwest Oh nee, ik aanhouden. val eraf. Je had hier eruit moeten springen. Lukt het? Ja, ik moet even uit het zoeken. F. Hallo! Hallo. Nou goed, we weten waar we naartoe moeten varen. Let's go. They see me rowing. Sorry. Let's go. Noordwest moeten we naartoe. Hey, waarom ga je naar rechts? Ja, dat ding gaat automatisch naar rechts. Laat ik gaan hoe de wind staat. De wind staat ook naar rechts. Kijk eens hoe mooi de lucht is. Romantisch, Ik hè? kan gewoon... Oh. Wil jij sturen? Mag ook. Nee, ik kan wel naar boven. Zeg het wel even als we aan zo'n ijsberg zien. Ja. IJsberg! Dus zo meteen moet je hier de kustlijn aanhouden, dan gaat hij rechts naar binnen. Of jou links. Ah, hier. Oh, iets is om aan het schieten. Aan het schieten. Ja. We gaan... anker laat ik naar beneden. We gaan nu naar rechts draaien. We gaan vol botsen. Oh. Dus. Oké, welke kant op? Nou. Wee! Ik heb hier een muurschildering van de Crab People. Ja, want volgens mij is hier ergens de schat. Ah, je hebt het nog gedaan, hè? Ja. Oh. Oh nee! Zo. Hier ergens moet volgens mij die schat zijn. Even kijken. X marks the spot, hè? Ja, dat is hier ongeveer. Ik denk hier. Hoppa! Tada! Terug. Woehoe! Oké. We kunnen nu 2 dingen doen. Of die andere ook gaan zoeken. Welke andere? We hebben nog een tweede map, hè. Oeh, ja. Of we kunnen deze al terug gaan brengen en... Hoe dichtbij is die andere, hè? Geen idee. Oké, eerst naar het westen. We moeten naar rechts. Vol naar rechts, in het westen. Deze, naar deze, hè? Ja. Naar deze. Deze. Ja. Oké, nu moeten we even kijken hoe we dit gaan doen. Ik En denk... rechts.
jij moet er volgens mij nu al even bijdraaien. Ja. We kunnen het doen door deze, deze, dit te doen. Ja. Dan zit hij al goed. En de alt naar rechts te draaien als het gaat. Dat gaat niet. Oké. Je moet dadelijk even naar onder om de gaten te dichten. Is goed hoor. Want ik denk dat we anders... Ja, ik snap het. want we gaan sowieso botsen, dat is één ding wat zeker is. Kun je niet achteruit? Nee. Oké, dan gaan we al botsen. Hoi! En nog een keer. Hey! Wood repair. Ik heb geen hout. En de middelste ton. Middelste ton. Open close. Open wood barrel. Ja, ik kan ook een map 4 parkeren. Nee, doe maar. Lukt het? No. Volgens Oh ja. mij... Oh. Wat is er? Dan zijn we op ons aan het schieten. Dan gaan we weg. Oké, ik ga varen. Naar het westen. Wee! Woehoe! Dat ziet uit. Jij voor me lang. Wat? Omhoog wiebelen. Wiggle, Snake wiggle. Island. Wiggle. Ja, we zijn er bijna. Oké, ik ga naar links draaien. En dan hang ik hem stil. Dan gaan we Jij? ons, ja, dan gaan we even een stukje zwemmen. Ja, ik ben aan het water. Mannen van boord! Help! Ik hoor varkens. Varkens. We gaan naar links. Hier is die. Ik hoor een slang. Oh, kuske. Hallo, knarrie. Moet je die doodschieten? Nee. Er is een soort van mission waarbij je dieren moet vangen. En onder andere een kuske. Oh, hey. Wat kuske met rust, jong. Hey, ik zie een boek. Harry Potter. A quest received. Oké. Goed. Waar moeten we zijn? Even kijken. Ongeveer in het midden. Hier gok ik. Even die twee strepen. Ik denk hier. Denk ik. Ja, weet je zeker? Nee. Probeer het toch hier wat jij zei. Hallo? Nee. The fuck? Zit het toch op de juist of niet? Oh nee, wij zeggen het midden ongeveer, dus het zou dan hier moeten zijn. Hier denk ik, hier. Doe maar. Nee. Ja. Oh, jij hebt hem. Daar. Oh. Kijk hem gewoon, jong. Hoppa. Arr, kom. Daar is een ship. Wee. Ah ja, ik zie het. Splinter Oké, shit. Oké, laten we zakken. Stoppen. Ja. En dan gaan we weer. 1, 2. Woehoe! Zo. Hé, dat dacht ik toch even. Dat dacht ik toch. En nu? Moeten die kisten pakken? Maar niet uit welke. Je hebt die andere, daar heb je die gezet. Oh ja. En die moeten we nu naar zo'n verkoopmannetje brengen. Hoppa, kijk eens hier, jong. Alsjeblieft. Zal.
Hoppa! Hoppa! Oh, die van jou is veel geld waard. 428. Joehoe! Woehoe. Dan gaan we vieren. Oh my god. Doe mee, doe mee. Hallo? Hallo? Kijk, dit is een dansen. Hallo. Wat zei die van mij, die brief? Ja, dat is een goede vraag. Plunder outpost by 1 AM. On the 20th. Ja. Heb je die ook? Maar wat moeten we hier plunderen dan? Ik weet het niet. Waar hoort niet nog muziek? Ben ik dat bij jij dat? Ik ben niks. Maar die muziek komt wel bij jou vandaan. The fuck? Maar ik heb geen muziek. Zo. Dat was de eerste aflevering. Yay! Ik was weer centen. Nu nog even YouTube lief aankijken of adverteerders centen kunnen krijgen, maar dat zal wel niet. En tot de volgende. Doei! Doei!